Oké. Dus zij hier is mijn moeder. En hij daar is mijn zoon. Jij bent verrot! Van binnen ben jij helemaal verrot! Je hoeft je niet zo te gedragen. Mag ik toch vragen? Ik weet niet of je mij nog herinnert. Ik ben dat niet, man. Ik ben dat niet. En wat zou het makkelijk zijn voor jullie als ik dat wel was? Wij moeten met deze straf een voorbeeld stellen. Nee, dit kan niet. Zien jullie daar? Yes.